Ik word wakker, mia lanta. Ik was mijn gezicht, mita laba mi cara. Ik poets mijn tanden, mita laba mi gente. Ik ga douchen, mita bij banya. Ik wacht op de bus, mita warda ribabas. Ik was mijn handen, mita laba mi manan. Ik ga naar mijn werk, mita bij trabouw. Ik ga naar huis, mita bij kas. Ik kijk tv, mita wak television. Ik ga naar bed, mita bij drummy. Ik maak mijn bed op, mita drega mi kama. Ik luister naar muziek, mita escucha musica. Ik ga naar de supermarkt, mita bij supermercado. Ik speel een spel, mita hunga vega. Ik praat met mijn familie, mita papiamentu mi familia. Ik sport, mita hasi deporte. Ik ga naar school, mita bij school. Ik ga laat slapen, mita bij drummy, laat ik lees. Mita lesa, ik zwem in zee. Mita landa de la mane. Ey, ay, ay, ay.